op de hoogte van de Liefkeshoektunnel is de rechterreis richting Overval en richting Nederland gaat nog steeds traag tussen Eekhoven en Morgenhout. Naar Antwerpen is file rijden op de E17 van Haasdonk 1 uur extra naar op. Ook op de E34 van Utrecht van Beveren ook een uur bij richting naar west. Op de A12 van Boven en op de E13 daar zit op het Bommelgemme richting Antwerpen terug opengemaakt. Bommelgemme van opvallende binnenring rond Brussel ter hoogte van Waterloo. De weg is er gedeeltelijk versperd en op de buitenring vertraag je nog tussen Strombeek en Wello. Ook nog file rijden op de E314 van Leuven naar Loenen ter hoogte van Bekkenvoort. Hello.